Ja, hier is Fishy weer. En vanavond is het zombiesavond. En ik ben hier met drie andere personen. Nou, de meeste kennen jullie wel ongeveer. Ja, we gaan... Joris, leg jij het even uit. Dat is misschien wel leuk. Ja, we gaan dus... Ik ben Joris van Just Joris, oftewel gewoon Joris. Ik heb ook een YouTube-kanaal, ik wou het even zeggen. Maar we gaan dus gewoon zombies doen op Green Run, oftewel Town. Dat gaan we doen en ja, laten we beginnen. Oké, nou. Ik heb er zin in. Ik ook. Hoe ver was jij al eens een keertje gekomen, André? Wat zei je? Hoe ver ben jij al een keertje gekomen? Tussen de 20 en 25. Oké. Maar ja, dan moet je ook echt alles hebben. Dan moet je perk hebben, alles. Nou, jij moet het een beetje, want ik ben nog niet heel erg goed in zombies. Ik weet al een klein beetje, weet ik er wat vanaf nu. Gewoon een beetje no life en dan weet je het. Ja, dat zien jullie ranks, hè? Jullie zijn allemaal hogere ranks dan mij, hè? Ja. Ja, dat is gewoon no life. Het gewoon no life spelen. Zoals Joris, dan moet je toch zeker wel 5 uur gespeeld hebben. Oh ja, dat zeker. Ja. Oké. Hey, we zijn nou allemaal mannetjes gewoon. Vorige keer waren we iets anders, geloof ik. Toch? Vorige keer waren we toch die mannetjes met die ingepakte. Ja, bij Transit heb je die figuren. Ja, dan heb je de figuren. En hier vorige keer was het met van die pak aan. Ja, toch? Dacht ik wel. Ja. Ai, je bent zombie. Nou, die wou ik hebben. Oh ja. Nou, de beginronde is wel echt saai, gewoon de eerste paar. Ja, dat maakt niet uit. Het is een beetje kijken, een beetje rondkijken wat er allemaal is. Hier een deurtje. Kan van alles opengebroken worden en zo. Zombies! Hey, ja. Zal ik even laten zien waar de keuken ook ligt? Oké, ja, is goed. Kijk. Hier zo, boven. Ja. Maar er zit een deur, die moet eerst geopend worden. Ja. En als je in die kamer, dan zie je maar zo meteen niet staan. Oké. Okay. Dan gaan we zo meteen even kijken, ja. En die Juggernaut, wat doet hij precies? Ja, die maak je sterker dan ofzo? Of, gewoon extra levens. Oké. Maar dat first to get the box. Ah, yes. Hoeveel geld kost dat eigenlijk? 950. Ik heb de RPD. Nice. Ja, dan heb je geluk. Oh. Heb je geluk, hè? Geluk. Dit is een Olympia shotgun. Misschien ook niet zo. Even, ze hebben ronde 1 gehaald. Nee. Nee, die ga ik niet. Nee, dat gewoon. Nee, die ga ik niet kopen. Dat moet je niet doen. Sowieso zou ik geen standaard wapen kopen als ik jou was. Oh, is dat zo? Nou, het kan wel handig zijn hoor. Wat is deze dan? Dit is de M14. Maar ja, dat M14, nee, moet je niet doen. Oké. Ik zou gewoon wachten totdat je 950 hebt en dan bij de weapon box. Ja, en dan krijg je pistols eruit. Zoals wij zo, hè. En nou, en de pistols die eruit komen zijn sowieso beter dan de oh. Oh, oké. Okay. Kijk, hey, raden jullie Tombstone aan? Nu nog niet. Nee, nu nog niet inderdaad, maar later op later. Hebben jullie instant kills zijn of zo? Dat kan anders zijn, als je veel perks hebt. Oh, level 2 al gehaald? Jeumen. Ja, het gaat snel hier. Waar ligt dat doosje nou? Nee, we hebben een... Oh, die hier achter. Daarachter. Zie je toch een... Wauw, noob. Oh, hierachter, ja, hierachter. Nee! Hé? Ik ben de weg kwijt. Dus, daar. Oh, daar, ja. Het lijkt een... Blauwe licht. Dat is een kruispunt gewoon, dit eigenlijk. Ja. Oké. Oh. Ik heb een hamer. Ja, je hebt een mossel. Weet je, ik krijg een crossbow of zo, weet je? Of sniper. Oh, je hebt een light machine gun, die is super goed. Kun je überhaupt wel een. Type 25 heb ik nog. Een raygun krijgen? Yes. Dus, oh nee, dat was een grief, hè? Ja. In grief kun je geen raygun krijgen. Oh? Nee, volgens mij niet. Dus ik heb heel veel. Raygun! Oh, hier Semtex, hè? Semtex kun je halen. Oh. Haha! Ja, Semtex. Raygun. Oh joh. Ik hè? Daarom doen we het maar je hebt ook al standaard grenades, Chris. Oh, oké. Oh, ik denk al, we lopen tegen me aan. Zombietje. Heb je eigenlijk honden op deze map? Ik speel normaal nooit survival. Heb je honden op deze map? Nee. Oh, alles knife, hè? Niet schieten. Oh, instant kill. Dan moet je even zeggen, jongens, als je wat hebt, want ik heb het zoek zonder geluid, hè? Dat kun je ook zien onder in beeld, hè? Oh, dat is die doodskop, hè? De hondering. Ja. Oké. Dat is de eerste keel. Ja. Ik
Key 2, dat staat ook duidelijk, maar... En dat nou echt de hele tijd zeggen? Ik weet niet hoe lang het gaat duren, dus... Maakt niet uit, maakt niet uit. Het is ook de eerste keer dat ik survival speel, hoor. Kijk, ik heb die deur geopend, jongens, boven. Ik heb de deur geopend. Hier ligt, is een wapen, hé, hey, MP5 hier. Hangt tegen de muur aan. Ja. Die kost 1000. Die is nog wel chill, die is nog wel gebruikt. Juggernaut 2500, jezus. Hoezo, de speedcola is duurder, hè? Duizend. Ik denk eens, er loopt een zombie hier om, maar skip. Met een reep. Hé, hey, wat is dat? Dat is een keer 2, hè? Ja, een keer 2. Ja. Ja. Ik ben bij Ajax ook al aan het pesten. Gewoon net voor zijn gezicht alle zombies weer aan het schieten. Hey, keer 2 is op zich wel handig natuurlijk. André! Ah ja, wauw. Altijd die André. Ja, jongen, dan word je helemaal gek van die gozer. Ja, nu was ik er niet om. Tjonge, jongen, jongen. Echt lachen als we maar tot ronde 5 komen ofzo. Kijken, die gastjes. Headshotjes, headshotjes. Max-demo. Jappa. Oh, dat je eerst moet reloaden, hè. Wat een... Ja. Oh ja, oké. Okay, nee. Volgende keer. Nu maakt het nog niet gelukkig niet zoveel uit, maar... Nee, ja, ja. Op een regen. En André heeft Juggernaut. Ik vind het altijd wel handig om... Ja. Maar ik kan natuurlijk gewoon 2 wapens bijdragen, hè. Als ik nou gewoon nog een keer ren en wapen kies... Dan kan ik toch gewoon mijn pistool wisselen, of niet? Ja, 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 dat kan. Ja, hè? Ja. Jongens, ik doe snel mijn turbine. Oké, als je heel snel bent. Heel snel moet je zijn. Oh, nee. Ik heb een teddybeer. Oh. Nee. Waar is hij naartoe dan? Ja, iemand deze deur kan openen. Waar gaat hij naartoe? Ja, joh, daar is ook Conti. Dat, je kan wel zeggen, oh ja, je kan, jongens, je kan wel zeggen, daar komt hij, maar ik ben helemaal ergens anders. Ja. Oké, horen jullie me weer? Ja, ja, helaas wel. Oh, nee. Yes. Ja. Nu hoor ik jullie ook weer normaal. Ja. Niet zo boven, ik zie het. Oké. Okay. Ah, hey, wat is dit voor wapen trouwens? Oh, dat zijn die Knuckles, hè? Ja. Ja, die zijn super sterk. Self-revive. Oh, nu ben ik weer in beast mode. Oh, oké, okay. Random wapen. Oké, okay, jongens. Ik heb sowieso geluk met de box. Wat ik nou wel zeggen. Wat heb je nou weer dan? Aapjes. Hey. Kom op nou, wat heb ik nou weer? Ik kan niet eens door dat hij weg is. Oh, Galil! Hij is nu weer daarboven. Hé, hey, ik heb een Galil. Ook lekker. Monkeys. Die heeft een aap gegooid. Ik en Joris. Ik heb ze toch. Dus even dichtbouwen, die handel. Zo. Waar zitten jullie, jongens? We krijgen zo meteen toch nog wel. Gaat goed. We gaan even sparen voor die Knuckles. Die is ook wel vet. Even kijken, oh. Hey, hier ligt een... Kaboom! Hier ligt een kaboom. Iemand boom. Nice. Dat was eigenlijk niet nodig op dit moment, maar ja. Ah, oh, ja, nou ja. Het is nog een level 50. Ik kan die Juggernaut kopen. Heb je nou al 2500? Ja, oh, jij hebt niks gekocht natuurlijk. Ik heb ook al die... Jawel, ik heb 1 keer geboxt. Oké. Okay. Ja, ik heb nou gewoon een Type 25 en Galil. Dat is wel handig, toch? 2 mooie, lekker. Ja, dat is handig. Eigenlijk wel erg. Ik heb maar 3 keer geboxt. Ik heb gewoon... De RPD. Dat is echt gewoon te erg. Ik heb de RPD en ook nog eens gewoon de regen. Ja. Als iemand veel geld heeft, dan moet hij even, nou nu nog niet, maar straks een keer die bank openen. Dan moet je speedcola. Dat is anders wel handig. Mm-hmm. Ik heb niet zo heel veel. En wat doet dat dan, die speedcola? Sneller reloaden. Oké. Okay. Oh, gewoon slide erin. Ja. Oh. Ik denk dat is voor Joris wel handig, want die heeft en een regen en een RPD. Zijn dat... Ik kan zeggen, voor die RPD heb ik dat echt wel nodig. Ja. Voor die hamer is dat ook handig. Ja. Ja. Nou, die hamer... Hammer moet je trouwens echt... Ja, hij loopt best snel. Joris, mensen. Ja. Oh, keer 2 weer. Ja. Yes, dubbele punten. Staat hij mijn holder in de fair. Zo. Hoppa! Alweer 1200. Mooi zo. Nou, dat gaat goed zo. Kijk, waar zijn nog zombies? Oh, ik kan... Hallo André. Juggernaut. Oh. Ach, hier was het. Mijn wapen begint langzaam leeg te raken. Ah, dan komt er zo wel weer een ammo of zo. Ja, ik kan ook al een ammo gebruiken, ja.
Zul je net zien dat hij er nu aankomt, let maar op. Oh. Ja, dat is heel vaak, ja. Heel vaak is dat, net als je erom vraagt, dan komt hij. Ja, ik heb nog heel veel ammo, dus misschien... Ik heb heel veel ammo, ja. Ik heb bijna 1500, hé. Dan ga ik even die juggernaut kopen, ja? Ja, ik heb het al gekocht, hè. Ik heb het al lang. Ik heb hem ook al. Je kunt het beter al hebben, jaar. Hè.